afspraken erover met Andy Luciano, de hoofd van de Weerkamer van de Meteorologische Dienst van Curaçao. Hij is ook verantwoordelijk voor het wekelijkse overzicht, de Boletín Semanal, waarin steeds wordt aangegeven wat we de komende tijd konden verwachten. Gisteren was er al aandacht voor deze vervelende situatie die we nu hebben. En volgens Luciano kan het ook zomaar zijn dat we ook vanavond weer veel regenval krijgen op Curaçao. In de afgelopen dagen hebben we eigenlijk, vooral in zo'n 5-day forecast, hebben we gemeld dat we deze dagen weer zullen krijgen met plaatselijke buien met kans op onweer. En wat we gisteravond hebben, gisteren hebben we ook onze Boletín Semanal, waarbij we zeiden dat er een storing eigenlijk in onze regio zit. En op dit moment heeft deze storing 70% kans gedurende de komende 7 dagen om tot tropische cycloon te ontwikkelen. En deze storing eigenlijk, die maakt de weersomstandigheden gunstig voor de ontwikkeling van significante bewolking boven onze regio. En ja, dat was eigenlijk gisteren gebeurd gedurende de nacht en vroege ochtenduren, dat er significante bewolking heeft ontwikkeld boven onze eiland en tot enkele buien leiden met weerlicht en donder. Oké, want het is meteen weer, als er zoveel regen valt, zie je het meteen. Hè? Er is meteen overstromingen, scholen die dicht zijn, bomen die omgevallen zijn. Maar u zegt, de meteo had al een bulletin uitgebracht, dus we waren eigenlijk op de hoogte dat dit kon gebeuren. Ja, de Boletín Semanal, dat is eigenlijk elke maandag maken we een video. En daarin was er uitgelegd dat de storing in onze regio, die eigenlijk is, je kunt zeggen, verantwoordelijk voor de vorming van wolken die deze type weer veroorzaakt. En helaas, hier op Curaçao zijn enkele plaatsen die gevoelig zijn voor regen en die worden gewoon eigenlijk overstroomd.